zijn in het Slijkstraatje in Groede, in de theeschenkerij. En je vangt ook katten op. Hoe gaat het met de katten? Klein beetje, nou, maar we zeggen behoorlijk stabiel. Dat betekent dus weinig katten bij. En er sterft er wel eens eentje natuurlijk. Ja, dat is het normale gang van zaken. Ze zijn ook allemaal oudere katten die hier verblijven. Dus wat dat betreft, ja. Maar het is ook de bedoeling om geen katten meer op te nemen. Hoeveel heb je er nu? Op het moment 55 in Groede. Plus ongeveer 15 op 2 locaties die we elke dag van eten voorzien. En die ook door ons gesteriliseerd, oftewel gecastreerd zijn. En voorzien van slaaphuisjes en voederhokjes. Oh ja. Ja. En er is een adoptiemogelijkheid? Ja, klopt. In het verleden is er dat ook geweest, maar toen was er wat minder belangstelling voor. En nu, ja, mag we zeggen, er zijn een behoorlijk aantal mensen die dus een kat geadopteerd hebben. Dat betekent een x-bedrag per maand voor die desbetreffende kat die zij hebben uitgekozen. En dat is voor ons een behoorlijk steuntje in de rug. Het zijn meestal oudere katten, dus dat betekent meer verzorging en meer medische hulp nodig. En er is iemand die spulletjes verzamelt voor de katten? Ja, dat is een mevrouwtje, ik zal even de naam niet noemen, ik weet niet of ik dat mag. En die heeft een initiatief genomen om bij alle mensen, of in ieder geval op Facebook staat er een berichtje van: ik verzamel spulletjes voor Stichting Zwerfkat. Dus hebben jullie thuis iets wat voor katten bedoeld is en waar je niks meer mee doet? Hoop ik dat ik het gratis mag komen ophalen en eind maart zou ze dan in Groede komen om de spulletjes af te leveren. Dus dat vind ik op zich ja, hartstikke leuk en lief natuurlijk. Nou, je mag de naam noemen. Ik denk dat ze dat zelf ook niet erg vindt. Dat is Jacqueline Pleiten van Galderen uit Koudekerke. En die heeft dus zelf ook een adoptiekat. En zij heeft een bijzondere adoptiekat. En dat is Kiekeboeien. En hij dankt, of zij dankt haar naam aan het feit, het is een heel angstige kat met een behoorlijk vervelend verleden, zeg maar een triest verleden. En die zit altijd in een hokje, of in een mandje dan. En als ik daar dan aan het schoonmaken ben, ik of mijn man, dan komt hij altijd om het hoekje kijken. Dus ik zeg, oh, jij bent Kiekeboeien. Dus vandaar zijn naam. En ik heb pas een videootje naar Jacqueline doorgemaild. Want sinds deze maand is ze buiten geweest en heb ik ze betrapt op spelen. Dus op zich vind ik dat een behoorlijke vooruitgang. En je hebt een lintje gekregen in de Orde van de Oranje Nassau. Oei. Ja, wat een complete verrassing. En ja, ik ga toch maar de naam noemen. Het is in werking gebracht door Geerte Breuker uit Breskens, een van onze dierenartsen. Dus natuurlijk alleen maar fantastisch. En natuurlijk, ik doe het niet voor het lintje, mij gaat het om de katten. Maar het feit dat iemand dit voor je doet, met een hele schaar mensen rondom zich die dus een aanbevelingsbrief moesten schrijven voor mij. En naderhand hoorde ik dat van een mevrouwtje uit de gemeente, dat op zich, als ik het goed zeg, 4 aanbevelingsbrieven nodig zijn voor een lintje. En dus niet om op te scheppen, ik had er 14, dus dat is wel leuk. Nou. Behalve die katten doe je ook nog een theehuisje erbij. En ja. Wat houdt dat in? Het theehuisje is ontstaan doordat ik wilde iets meer inkomsten verwerven. En wij hebben, onze stichting heeft de ambi-status, dus dat betekent dat wij evenementen en iets mogen organiseren met als doel geld binnen te halen voor de verzorging van de zwerfkatjes. Mijn man is timmerman, dus dat is een mooie bijkomstigheid natuurlijk. Dus die heeft dan van zijn oude werkplaats een theeschenkerij gemaakt. Met materiaal dat totaal niks kost. Mag ook niet natuurlijk, want die zijn voor de katjes. Dus met materiaal van renovatie van woningbouwhuizen. Pellethout, sloophout, van alles zit erin verwerkt. En dan krijg je een totaalbeeld van een theeschenkerij. En ik vind het eerlijk gezegd zelf gewoon knus en gezellig. En nu komt er iets bij, want de huidige veranda die aan het eind van de theeschenkerij zat, richting tuin, die was totaal verrot, dus die is gesloopt. En hij had genoeg materiaal verzameld voor een enorme grote serre. Die is nu in aanbouw en hopelijk dit seizoen open. Een high tea kan niet georganiseerd worden? Ja.
Vorige week had ik, of 2 weken terug, vorige week geloof ik, ik weet het niet, had ik hier een feestje van iemand die 60 werd en die wilde ook djembe spelen. Ik heb het gepost op Facebook en het was ook berengezellig en iedereen had ja, heel veel plezier. En het was een Haiti gekoppeld, tenminste een djembe gekoppeld aan de Haiti. En ja, het was gewoon hartstikke gezellig en lekker. En er zijn plannen om nog iets anders te organiseren in de toekomst omtrent duurzaamheid? Ja, klopt. De bedoeling is dat we hier in de toekomst, het zal dit jaar zijn uiteraard, een soort van bijeenkomst organiseren waarbij een film getoond wordt en aan de hand van die film kunnen er vragen gesteld worden. En dat gaat over de duurzaamheid in Nederland. Alles een beetje natuurlijk en ecologisch verantwoord. En wij willen daar graag, als het zover is, wordt daar reclame over gemaakt of wordt het in ieder geval bekendgemaakt. Dus alle welkom. En er was vroeger ook al iemand die iets soortgelijks deed, filmen tonen over duurzaamheid. Klopt. Kun je iets over die man vertellen? Dat was de heer Siets Leeflang uit Boksel van de Kleine Aarde. En die, ja, door een vervelend toeval kwam die in ons leven. Want helaas is zijn vrouw hier gestorven bij ons voor de deur aan een hartaanval. Dus zodoende kwamen wij in contact met Siets Leeflang en aan de hand daarvan heeft hij ons uitgenodigd om bij hem thuis te komen. En toen kregen we te horen wat hij allemaal heeft gedaan en nog van plan was om te doen in de toekomst. Een bijzondere man en die heeft heel veel betekend voor milieuvriendelijke dingetjes. Onder andere een ecologisch verantwoord toilet. Ik weet niet of ik het allemaal goed zeg hoor. Zuivering van water. Elektrische auto's. Kortom, hij is de grondlegger van vele dingen. Hij was eigenlijk degene die de Kleine Aarde opgezet heeft? Ja, niet beter te weten van wel, ja. En dan is hij later naar Zeeuws-Vlaanderen verhuisd? Ja, het jaartal weet ik niet meer. Nee, ja, ik ben er slecht in. En toen is hij hier in Breskes gaan wonen in een voormalige bakkerij. En daar, die bakkerij was omgebouwd dan tot een soort van filmzaal. Die vertoonde daar 1 of 2 keer per maand een film met een goede film. En na de film was er dan mogelijkheid tot discussie onder het genot van een wijntje en een drankje. En dat was... Trouwens, die had daar ook een kachel natuurlijk, die ook milieuvriendelijk was. Dus een beetje een combinatie van. En dat was altijd gezellig. Ja. Ja. Nou, laten we hopen dat het hier ook net zo gezellig wordt. Vast wel. En dan horen we er nog van. Tuurlijk, vast en zeker. Bedankt voor het interview. Ja, jij ook.